Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. Het eerste nieuws is meteen een heel treurig bericht. Americo Today is overleden. Dat bericht ontvingen we vanochtend. Hij was fractieleider voor de MFK en jarenlang heel actief in de politiek op Curaçao, vooral in het parlement. Eerst als secretaris voor Frente Obrero en sinds 2010 voor de MFK. Hij was al enige tijd ziek en aan het eind van dit programma hebben we een interview met Ramon Jung, parlementariër voor de MFK, over Americo Today. Op de eerste plaats natuurlijk sterkte voor zijn familie en ook voor de partij. Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten zegt klimaatveranderingen, gevaar voor economie. Dat was een belangrijke boodschap die de voorzitter van de Centrale Bank, Richard Doornbos, gisteren had bij een persconferentie van de Centrale Bank. Hij stelde dat het Caribisch gebied de regio is met de hoogste blootstelling aan klimaatgerelateerde natuurrampen. Daarom is klimaatverandering een doorlopend risico voor de economische vooruitzichten voor Curaçao en Sint Maarten. Er moet meer aan gedaan worden en niet alleen worden gekeken van hoe gaat het klimaat veranderen, maar vooral voor de economische gevolgen. De omvang van toekomstige schade als gevolg van klimaatverandering hangt immers af van de beleidskeuzes die we vandaag maken, aldus Doornbos. En ook het derde item gaat over de Centrale Bank, want de economie van Curaçao zal in 2024 weer op het oude niveau zijn. Dat stelde Doornbos tijdens de persconferentie gisteren. Zoals bekend is als gevolg van de coronapandemie de economische groei niet doorgegaan, om het maar zo te zeggen. Die is ernstig verminderd, maar de afgelopen jaren is er toch sprake van groei. De reële BBP-groei op Curaçao daalde in 2022, maar inmiddels lijkt er weer sprake van een reële groei. In 2024 zou die met 4,4 groeien op Curaçao en op Sint Maarten wordt een groei van 3,0 verwacht. Met dit groeitempo zal Curaçao in 2024 het niveau van voor de pandemie bereiken, eerder dan aanvankelijk werd verwacht. Dat is goed nieuws, aldus Doornbos. Dan gaan we naar minister Cooper. Die heeft gesteld dat er in 2024 54 miljoen beschikbaar is voor de verbetering van de infrastructuur. Cooper zei dat gisteren bij de oplevering van de nieuwe asfaltlaag bij de Kadouchiweg. Een belangrijke weg waar veel mensen rijden en waarvan het asfalt in heel slechte staat was. Cooper stelt dat ook in 2024 er verder zal worden gegaan met de verbetering van de asfalt op Curaçao en dan vooral de belangrijke wegen en in de wijken. Hij gaf aan dat op korte termijn ook de straat voor de Kentucky Fried Chicken bij Santa Rosa, die in zeer slechte staat is, zal worden opgeknapt. Minister Silvania spreekt over een kraamkliniek Nobel in Colón. Dat heeft de minister van Gezondheid aangekondigd. Er is 12,5 miljoen gulden op de begroting apart gezet voor een inrichting van een kraamkliniek in Colón. De huidige kraamkliniek is in zeer slechte staat. En met deze voorzieningen moet er een betere voorziening worden geleverd aan baby's hier op Curaçao en natuurlijk de moeders. Positief nieuws, al dus de minister. Vader veroordeeld voor misbruik van dochter. Het is een zaak die gisteren in de rechtbank op Curaçao tot veel afgrijzen bij de aanwezigen leidde. Een 54-jarige, inmiddels 56-jarige man is veroordeeld tot 48 maanden gevangenisstraf, waarvan 12 voorwaardelijk, voor meervoudig misbruik van zijn 14-jarige dochter. Ik zeg afgrijzen in de rechtbank omdat er veel details werden gegeven over het misbruik. En dat is natuurlijk voor niemand prettig om te horen. De man is veroordeeld en de rechter heeft bepaald dat er mediation komt in het gezin om te zorgen dat de vader, na het uitzitten van een gevangenisstraf, de dochter en de moeder van het kind op een of andere manier nog contact met elkaar kunnen blijven houden. Maar er is heel veel misgegaan in dat gezin. Dan gevaarlijke voorwerpen in verschillende stadions. Op Curaçao is in de periode van 4 tot 10 december gecontroleerd op wapens bij mensen die voetbalwedstrijden gingen bezoeken. En dat gebeurde in het regionaal Jean Francisca Stadion, SDK,
en het Dr. Antoine Maduro Stadion, beter bekend als het Stadion van Soest. Daarbij zijn heel veel steekwapens of gefabriceerde wapens aangetroffen, waarvan het onduidelijk is waarom mensen die spullen meenemen naar een voetbalwedstrijd. Daar spreken weinig goede bedoelingen uit. En de Extra heeft het vandaag op de voorpagina. En dan ziet het er toch erg gevaarlijk uit, de spullen die mensen meenemen. Dan gaan we naar Bonaire, want daar zijn controles in de supermarkten. En dat heeft allemaal te maken met de Makutu Basico, met het basismand. Dus de noodzakelijke producten die in de supermarkt worden verkocht. Wordt gekeken of die niet te duur zijn. En die controle is grondig, omdat er op Bonaire zorgen zijn over te hoge prijzen in de supermarkt. Op basis van de controles zal er ook een rapport worden uitgebracht waarin aan wordt gegeven of de producten niet te duur in de supermarkten zijn. Maar de controles zijn begonnen, dus dat is het eerste goede nieuws. Dan gaan we nu over naar de break en dan zijn we zo bij u terug. Si bono sapa king ni pa quanto gente botingo hasi compras, bon por hasi compras bon ni presupuestate fin di luna. Untasina? Bota risca di gasta 100 comprando di menos di algo esencial y di más di algo innecesario. Mes costa conta pa nos país. Sin bon data, nos no por planificar. Por ejemplo, quanto adulto mayor ting? Y mucha kuta ba school? E quanto tem disabilidade? PCI CBS está organizado Censo 23 para toda instância com mister de boa informação por hanhas aqui. Família cooperar, saco Censo 23 está para vista total, correto e anônimo. E família aqui está cooperar. Abodame? Pa nossa com nos tá. We begonnen de uitzending al met het bericht dat Americo Today overleden is. De 73-jarige fractieleider van de MFK lag al enige weken in het ziekenhuis. Hij was ziek en de partij was ervan op de hoogte. Toch is het bericht van zijn overlijden hard aangekomen. Zowel binnen de MFK als ook bij andere parlementariërs op Curaçao. En ook vanuit Nederland is al gereageerd. Americo Today was een bijzondere politicus in de zin dat het een van de personen was die altijd zeer gedegen en goed voorbereid naar vergaderingen ging. Er zijn talrijke verhalen over zijn vele dossiers waarin hij steeds weer terugging op speciale regels van het parlement. Hij was altijd zeer goed voorbereid. We spraken over het overlijden van Americo Today met Ramon Jung, parlementariër voor de MFK. En hij legde uit hoe de partij het overlijden te horen heeft gekregen en wat er de afgelopen periode met de gezondheid van Today aan de hand was. Het was ongeveer zo'n maand, of ja, een maand ongeveer geleden, dat hij op de hoogte had gesteld dat het echt niet goed ging in deze laatste fase. Mm-hmm. En dat de professionals in de medische wereld hem hadden gezegd. En dan hadden ze ook met de familie gesproken over de hele situatie van de gezondheid van Americo. Nee. En dan ging het heel snel dat we vandaag eigenlijk het trieste bericht hebben ontvangen dat hij is overleden. Wat betekent het voor u? Ik geloof dat het voor mij, en niet alleen voor mij, voor de hele fractie van de MFK, verlies van een hele grote steun in de fractie is. Het is wel bekend voor iedereen dat Americo altijd heel goed gedocumenteerd was. Hij was de ene in onze fractie wanneer je een of ander document nodig had, of als we het over hadden over een of andere topic, dan wist hij meteen een of ander document tevoorschijn te halen. Hij was altijd goed op de hoogte van regels, ja. Ja, precies, de dingen gebeurd waren. Dus ik geloof dat we in Amerika zeker een hele grote steun
hebben verloren. Americo Today, nadat hij jarenlang voor de Frente Obrero actief is geweest, onder meer als secretaris, was sinds 2010 parlementariër voor de MFK. Hij is 2 keer korte tijd statenvoorzitter geweest, maar hij is nooit minister geweest. En Ramon Jung legde uit dat hij vooral heel erg van belang is geweest voor de fractie van de MFK, vanwege zijn kennis, maar ook vanwege de begeleiding van de jongeren in de fractie. Ik geloof dat juist zijn kennis, de kennis die Americo had, de ervaring die hij ook had in het parlement, was de reden waarvoor hij altijd nu ook als fractielid werd aangeduid. Want nu bijvoorbeeld in onze fractie van de 9 zijn het, laten we zeggen, zeker 5 nieuwe leden. Ja. Dus dan had je ook iemand nodig als Americo om de fractie te kunnen leiden. Dat heeft hij ook tot op de laatste dag dat hij in het parlement zat gedaan. Hij was zelfs de laatste vergadering met minister Cooper nog in de zaal. Okay. Hij had zelfs, hij was zelfs op de sprekerslijst voor die ene vergadering. Dus tot op het laatste heeft hij zijn werkzaamheden verricht zoals de fractie ook van hem had verwacht. En wat betekent het nu voor de fractie? Kunt u dat al zeggen of nog niet? Ja, ik geloof dat we heel eerlijk zijn met het verlies van Americo. Dan worden we als fractie zeker, dan krijgen we, zoals ik kan zeggen, een deuk. Ja. Dus we moeten goed gaan kijken van hoe en wat. Maar ik geloof wel dat we samen krachten kunnen bundelen. En ook alle kennis dat hij aan ons ook heeft overgedragen samen kunnen bundelen om verder te gaan met de fractie. De partij laat nog weten wat de officiële opvolger wordt van Americo Today in de fractie. Op dit moment is Gibudron vicevoorzitter van de fractie van de MFK. En dan gaan we naar Venezuela, want daar is een heel ernstig auto-ongeluk geweest en het aantal doden als gevolg van de meervoudige verkeersbotsing is al gestegen naar 16. Het heeft allemaal te maken met een meervoudige aanrijding die werd veroorzaakt door een vrachtwagen die woensdag op een snelweg op meerdere stilstaande auto's botste. Dat heeft tot nu toe 16 doden tot gevolg gehad, maar er zijn nog verschillende mensen in zorgwekkende toestand in het ziekenhuis. Er waren 17 voertuigen bij het ongeluk betrokken nadat een vrachtvoertuig met hoge snelheid op deze voertuigen inreed. Beelden van enorme vlammen op de plaats van het ongeval werden woensdagavond viraal op sociale media. De brand is allemaal geblust. Ook wordt er nog onderzoek gedaan natuurlijk wat zich allemaal heeft afgeplaatst. De snelweg was bezig met het vervangen van asfalt. Als gevolg van het ongeluk werd het verkeer enkele uren beperkt voor noodwerkzaamheden. Dit was het belangrijkste nieuws. Dit was Extra Journaal. Ik hoop dat u er morgen weer bent. Dan hebben we meer nieuws voor u. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.